PostNL, de opvolger van TNT, sluit de komende jaren al zijn Lietse bestelkantoren in Friesland. Dit hier Burgum, Drachten en het Jereveen en in 2013 verdwijnen ook de orenvestigings van de kaart. Daarvoor in het plak komt in het Jedre SCI-gebouw hier langs de A-Zoom bij het Jereveen een grote saneemde centrale voorbereidingslocatie. Die centra zijn in principe voor een bepaalde duur. We sluiten contracten af voor ongeveer een jaar of 5. Want de wereld van post die verandert gigantisch. Het e-mailverkeer neemt dan steeds meer over. Dus over 5 jaar zou het aantal poststukken wat in Nederland bezorgd wordt nog minder kunnen zijn dan nu. Frieske postsorteerders kunnen mij verhuizen naar de nieuwe locatie. Het postbedrijf verwacht dat net alle personeel dat docht. Zo willen er nu geen postborders meer inzet, maar alleen nog part-timers. De gemeente Jereveen is in elk geval op tijd hoe de komst van het nieuwe postsorteercentrum. Dit is van regionaal belang. Dit overstijgt het belang van Heerenveen. Je creëert extra werkgelegenheid, weliswaar part-time banen, maar toch tussen de 500 en 700. Nou, en dat in deze tijd, financieel lastig, economisch lastig, daar zijn we hartstikke trots op. Ja. Waarom had PostNL voor Jim Keersen? Ja, de bereikbaarheid. Hier, het IBF ligt natuurlijk heel gunstig ten opzichte van de snelwegen. Zo'n paar hier wordt een pad van het gebouw hier toch Tetra Pak en een dwarsemencentrum. Het PostNL van Takkum Jesta 10.000 kantenmeter Broekersel wordt alle ruimte voor het eerst in 10 hier weer volslijn broekt. In 2000 was het complex met een soort subsidie er zet om plakte aan aan de Amerikaanse computerfabriek SCI, die 2000 banen tas zei. Die kwam er neer, want 2 jaar na de grote opening flopte het project. De gemeente is net benauwd dat de skiernis hem weer helpt. Kan net zo wijzen dat aan 2 jaar alles toch wel leeg zit? Ik ga er vanuit van niet, want je tekent een contract voor 5 jaar en dan ben je ook wederzijds gebonden.